Wauw. Ja, daar is die. Nice. Tadaa. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag een heel speciale video waarin ik deze YouTube Play Silver Button ga uitpakken. Dus het wordt een unboxing video. En tijdens het unboxen, in het Nederlands volgens Van Dalen, betekent dat uitpakken en je indrukken vastleggen in een filmpje op de social media. Ja, dus dat ga ik doen. Ik ga deze YouTube Zilver afspeelknop uitpakken en dan mijn indruk vastleggen op deze video en dan op YouTube zetten. Ja. En terwijl ik dus mijn award ga uitpakken, ga ik jullie kort iets vertellen over mijn grootste lessen die ik heb geleerd op YouTube als content creator, als YouTuber, ja, de afgelopen 4 jaar naar het streven toe om deze te behalen uiteindelijk. Want ik heb echt heel belangrijke dingen geleerd de afgelopen 4 jaar. En die wil ik met jullie delen, omdat deze lessen die ik heb geleerd veel breder getrokken kunnen worden dan alleen voor mij en dan alleen voor content creators. Maar eigenlijk is het toepasbaar op iedereen en op alles in ons leven. En dus ook op de manier waarop jij of jullie Nederlands leren. Dus de lessen die ik heb geleerd kan ik ook weer als tips meegeven aan jullie. Maar goed, nu eerst deze. Want ik neem aan dat hier mijn award in zit. En ik heb deze award gekregen van YouTube omdat ik 100.000 abonnees heb behaald. En dat was op 13 november 2023. Dus ik heb ruim 4 jaar erover gedaan om 100.000 abonnees te behalen. Nou, ik heb vervolgens deze online aangevraagd. En vorige week op 5 december werd die bij mij thuis bezorgd. Ja, dus laat ik mijn schaar erbij pakken. En deze openen. En ik moet eerlijk zeggen dat toen ik begon, dus op 1 augustus 2019, als hobby, dat ik nooit had gedacht dat ik de post zou ontvangen van YouTube met een award hierin van 100.000 abonnees. Wauw. Ja, daar is die. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Oké, dankjewel Rick. Nou, hier is hij dus. Nice. Heel mooi. Oh, ik kan mezelf zien. Mijn lippenstift zit goed. Oké. Tadaa! Dus dit was het unboxen eigenlijk. We zijn al klaar. Dat ging snel. Maar ik heb mijn verhaal nog niet verteld. In elk geval, wat staat erop? It is presented to Dutchies to be Learn Dutch with Kim for passing 100,000 subscribers. Maar zoals ik dus net zei, ik had in het begin nooit verwacht dat ik deze ooit zou behalen. Want toen ik net mijn kanaal begon, had ik een paar volgers. Dat was vooral familie en dat waren vrienden of studenten. En ik kreeg misschien 1 nieuwe abonnee per dag. Dus reken maar uit, 100.000 abonnees gedeeld door
Ja, dat zou 100.000 dagen zijn. Hoeveel jaar is dat? Ik weet niet. Ik ben echt heel slecht in rekenen. Maar op den duur ging mijn kanaal wel iets sneller groeien. En toen wilde ik ook kijken of ik van hobby, zeg maar, het meer professioneel kon maken. En ja, YouTuber kon worden. In elk geval dan zou kunnen leven van filmpjes maken. En daarna ook online cursussen maken. Maar het gaat nu over de filmpjes. Dus ik ging andere YouTube filmpjes kijken hoe ik zo snel mogelijk mijn kanaal kon laten groeien. Ik werd echt geobsedeerd door de cijfers. Dus hoeveel weergaven heb ik per dag en per maand en per video. En hoeveel nieuwe volgers krijg ik per dag en per maand. En hoeveel verdiende ik per maand. Ja, ik raakte echt geobsedeerd door de cijfers. En was vooral bezig met, oké, meer. Ik wil meer. Ik wil meer mensen bereiken. Ik wil groter worden. En ik spendeerde dan ook heel veel tijd aan de kwaliteit van mijn video's zo hoog mogelijk maken. Ik kocht een betere camera en een betere microfoon. En ik had al Final Cut Pro als software om te editen. Ik besteedde veel aandacht aan mijn thumbnails. En als ik dan de YouTube video uploadde, dan bedacht ik echt, wat is nou een pakkende titel? Welke tags moet ik toevoegen? En natuurlijk maakte ik sowieso altijd al ondertiteling. Maar ja, nog steeds besteed ik super veel tijd aan elke video door dit soort dingen. Maar toen, 4 jaar geleden, ja, toen was het misschien nog wel meer. Toen was ik echt ook bezig met strategieën van wat zijn onderwerpen die misschien viral kunnen gaan. Hoe krijg ik zoveel mogelijk volgers en abonnees en kijkers. Ik heb zelfs ooit overwogen om dan views en subscribers te kopen. Maar dat heb ik niet gedaan, want ik dacht nee, ik wil wel organisch groeien. En ik wil echt mensen bereiken die Nederlands willen leren. Dat is mijn doel. Maar goed, ik was hier dus elke dag mee bezig. En tegelijkertijd waren er natuurlijk andere mensen die ook soortgelijke dingen doen. Bijvoorbeeld op YouTube of later, toen werd ik ook meer actief op Instagram en TikTok. En daar heb je gewoon andere mensen die ook dingen doen voor Nederlands of voor andere talen of überhaupt andere onderwerpen. En ja, ik vergeleek mezelf dan met die anderen. Mijn kanaal. Groeit mijn kanaal dan sneller? Of groeien zij sneller? Waarom hebben zij wel viral video's en ik niet? Ja, ik heb zo mijn best gedaan. Zo mijn best gedaan om een keer met een idee te komen om een video viral te laten gaan. En elke keer mislukte het. Ik heb 1 video die heeft nu bijna 500.000 views. Maar er is nooit echt iets viral gegaan. En nu vind ik dat helemaal niet meer erg. Maar heel lang was ik echt wel een beetje een soort van hopeloos van. Maar hoe dan? Hoe dan? Ik doe alles wat ik moet doen. Ik kijk al die YouTube tutorials met wat ik moet doen. En ik doe het. En ik ga niet viral. Ja. Dus op dat moment besloot ik om eigenlijk helemaal niet meer naar buiten te kijken. In de zin van niet meer naar andere content creators te kijken. In elk geval niet naar de mensen die voor mij confronterend waren. En ook mijn YouTube statistieken die ook te laten. En me te richten op waar ik invloed op kan uitoefenen. Want de buitenwereld, daar kan ik geen invloed op uitoefenen. En wat anderen doen. En cijfertjes in mijn statistieken. Maar ik kan wel invloed uitoefenen op mijzelf. Wat ik maak, wat mijn proces is en hoe ik me voel. Want ik werk gewoon op mijn manier. En ik voel me goed bij wat ik doe. Dus ik voel me nog steeds goed bij gewoon de tijd nemen voor elke video. En ik spendeer dus veel uur aan elke video omdat ik dat fijn vind
omdat ik bepaalde kwaliteit wil leveren. Maar ik doe niet meer zo geobsedeerd met verschillende filmtechnieken en te veel willen toevoegen tijdens het monteren. Met te veel pop-ups en te veel dingen wat gewoon super veel tijd kost. En ook niet meer met allerlei strategieën voor wat is dan een idee voor een video die misschien viral kan gaan. Nee, ik ben er allemaal niet meer mee bezig. Maar wel bijvoorbeeld met wat is een leuke pakkende titel? Wat is een mooie, leuke thumbnail die mensen aanspreekt dat ze mijn video willen kijken? Maar vooral, wat wordt de inhoud van de video? Wat wil ik jullie leren? Wat wil ik jullie vertellen? Wat wil ik overbrengen? Ja, dat is natuurlijk gewoon het belangrijkst. En dat doe ik nog steeds op dezelfde manier, want dat is hoe ik ben en dat is mijn stijl. Ja, en dit wil ik jullie dus meegeven, wat dus veel breder getrokken kan worden. Dat soms zijn we zo gericht op het bereiken van een einddoel, dat we eigenlijk een beetje uit contact raken met onszelf. Dus mijn doel was groeien, views, 100.000 abonnees behalen, bla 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 bla. En dan vergelijken met anderen. En laten we het dan even nu hebben over Nederlands leren. Misschien is jouw doel om zo snel mogelijk een bepaald niveau te behalen. Misschien A2 niveau, B1 niveau, of wil je een examen maken, het staatsexamen of zo. En ben je zo gericht op dat einddoel en vergelijk je jezelf tegelijkertijd met anderen. Die gaat sneller, die kan beter spreken, die kan beter schrijven. Oh, de grammatica van haar is veel beter dan die van mij. Waarom gaan zij zo snel? Waarom ga ik langzaam? Wauw, wat doe ik dan verkeerd? Of misschien voel je je soms beter juist omdat jij sneller gaat dan iemand anders. Eigenlijk maakt het helemaal niet uit. Het maakt niet uit of Pietje en Jantje sneller gaan of langzamer gaan. Of een hoger niveau hebben of lager niveau dan jij. En het maakt ook niet uit wat zij doen. Het maakt niet uit of zij methode A kiezen of B of C. Het maakt echt niet uit wat zij doen. Het gaat erom wat jij doet en wat bij jou past. Welke methode fijn voelt voor jou. En soms is het interessant om te kijken naar anderen. Nu doe ik dat ook wel weer. Gewoon ter inspiratie. Of misschien om samen te werken. Dat wil ik ook eigenlijk wat meer gaan doen. Omdat, weet je, iedereen heeft zo zijn eigen talenten. En we kunnen van elkaar leren. Dus als jij jouw Nederlands wil verbeteren en Jantje is beter in grammatica dan jij, misschien kunnen jullie samenwerken. Misschien kan jij weer wat beter spreken en kunnen jullie elkaar helpen. En blijf ook dus dicht bij jezelf. Bij waarom je iets doet en hoe het voelt. En dus de manier waarop je die doet, of die dan dus bij je past. Want als je te veel hier gaat zitten, dan kun je te veel afgeleid raken en misschien methodes gaan gebruiken die niet bij jou passen. Of strategieën gaan bedenken die niet bij jou passen. Maar als je hier blijft en op het proces vertrouwt, wat ik dus ook nu doe met mijn werk, maar ook met andere dingen, meer in het leven eigenlijk. Ik probeer minder te kijken naar de buitenwereld, maar echt vanuit mijn gevoel bij alles te voelen van past dit bij mij? En als je iets doet vanuit je hart, dan ben je allereerste een heel gelukkig mens. En tijdens het proces van jouw werk of iets leren of iets anders, voel je ook gelukkiger. En nummer 2, je bereikt veel meer mensen. En dat is qua mijn werk dat ik mensen bereik omdat ik vanuit mijn hart mijn kanaal draag. En mensen resoneren ermee of niet. Dat maakt ook niet uit trouwens. Want er zijn nog andere content creators en misschien resoneren ze met iemand anders. Dus eigenlijk is het ook alleen maar mooi dat er verschillende mensen zijn op YouTube, op TikTok, op Instagram en op Facebook. Die elk hun eigen manier hebben om dingen naar voren te brengen. Maar ook als je een taal leert, ik ben ervan overtuigd
Dat je sneller contact legt met anderen als je dat ook doet vanuit jouw hart, vanuit een passie, vanuit een goed gevoel. Ja, en uiteindelijk heb ik dus mijn 100.000 abonnees behaald. In eerste instantie had ik het nooit verwacht. Vervolgens had ik altijd gehoopt dat ik het al binnen 2 jaar zou halen. Nou, het heeft 4 jaar gekost. Maar wat maakt het uit? Al had het 6 jaar gekost. Al had het 10 jaar gekost. Het maakt me niet meer uit. Ik maak mijn filmpjes vanuit het hart. En hoeveel mensen er ook kijken, dat maakt mij niet uit. Zolang ze met mijn video's resoneren, ben ik al super blij. En ik ben ook echt zo blij hiermee. En ook heel trots op. Dus ik ga hier een mooi plekje voor zoeken. En laat me weten in de reacties of jij al Nederlands leert vanuit je hart. En of je je ook soms vergelijkt met anderen. En nogmaals, probeer dat dan dus niet meer te doen. Vergelijk jezelf alleen met de versie die je was gisteren. En kijk naar je eigen proces. Hoe jij vooruit gaat. Heel veel succes daarmee in elk geval. En als jij nog niet tot een van de 100.000 abonnees behoort, dan kun je nu op mijn video abonneren. En als je mijn video's trouwens leuk vindt, dan help je mij en mijn kanaal wel heel erg door ze een duimpje omhoog te geven. Dus dat zou ik heel erg waarderen. Ik wens jullie allemaal weer een heel mooie dag vandaag. Heel veel kussen, heel veel liefs en tot snel. Doei!